EK, het Nederlands Herenhockeyelftal, zijn we altijd kansen hebben. Zeker omdat we nu in Nederland, in Amstelveen, zullen gaan spelen in ons eigen stadion. Ja, we maken zeker kans. Met Spanje en Duitsland hebben we twee hele grote concurrenten. Spanje en Duitsland waren twee finalisten in Beijing. En wij uiteindelijk zijn vierde geworden, Australië derde. Dus ja, drie van de vier toplanden van de wereld die staan gewoon in Amstelveen deze zomer. Takema is belangrijk voor Oranje. Ik ben naast zat ik de strafcorners in push, ben ik ook nog vrije verdediger. Dus ik leid als het ware de verdediging. En ja, omdat ik in het midden van het veld sta, daardoor ja, met de communicatie en het aangeven van ja, wat we gaan doen met het team, ja, daar heb ik een hele belangrijke rol. Dus niet alleen met strafcorner, maar ook met gewoon een lopende spel ja, moet ik proberen de lijn uit te zetten. Een groot toernooi in eigen land is altijd bijzonder. Op het moment dat het goed gaat, dan helpt het. En op het moment dat het toernooi minder verloopt, dan is het natuurlijk dan werkt het alleen maar tegen je. Het is in Nederland, op het moment dat we hier spelen, wordt er al een hoop van ons verwacht. Dus de druk is sowieso hoog. Maar ik denk dat een vol stadion met 12.000 man, dat ons uiteindelijk alleen maar zal doen motiveren tot grote prestaties. Takema schittert niet alleen op het hockeyveld, maar is binnenkort ook te zien als presentator van One Haves. Kijk, de sport staat op één. Je kan maar één keer in je leven een sportcarrière hebben. En dat is dus ook waar eigenlijk meestal mijn tijd en energie in gaat zitten. Zeker in deze periodes, dus in de zomer, wanneer we 6 dagen per week trainen. 2 keer op een dag. Dus dan is het lastig om daarnaast nog heel veel dingen te doen. Ja, One Haves is daarvoor heel goed voor mij, omdat die 1-2 dagen in de week dat ik vrij ben, op die dagen gaan we eigenlijk de items doen. Kijk vanavond naar Studiosport om de laatste ontwikkelingen op het Nederlands Herenhockeyelftal in de gaten te kunnen houden.